het is zo lekker dat we op de bank zitten. Nou, voor dit weer heeft hij van. Drinken en met de warme chocolademelk en knoflook. Is alles drie. Wat? Ja? Alles drie als je nog een paar uur onderweg bent. Ja, dat moet wel. Dat moet wel. Nou ja. Zeg het nou, ik weet niet wat je bedoelt. Ik wil ook Behalve nu alles zien. Kraken niet. Kijk aan de brood. Oh, goodness. Oh. Wat is het? Ja, dat is mij. Een meisje, echt een Nederlands meisje, die liep daar zo en die zat met de moeder te kletsen. Dus ja, het is wel eng om de bul.